Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Neo Finance. Een heel specifiek deel van Neo Finance. Ik heb namelijk een lening gekocht in de secundaire markt. En die lening ga ik eens even bekijken. En ik moet erbij zeggen, het is een speciaal geval. Een speciaal positief geval, maar ik wil het toch eventjes laten zien hoe dat dan zo werkt. Ik heb hier het fotootje. Ik heb 40,33 € ingezet op een lening en die lening krijg ik maar liefst 27% rente op. Het is een oude lening, want de rente is nu een stuk lager. C-leningen zitten nu echt wel fors lager dan dat. Die lening is al 31 maanden, van de 54 maanden is die al onderweg. En daar staat nog een bedrag open van 50,75 €. Ondertussen heb ik al 6,87 € gekregen aan aflossing en 4,98 € aan rente. En is er van de 31,86 € die achterstallige rente was opgelopen, is er al 30,26 € betaald. Dus ondertussen heb ik hier al 10, 11, bijna 12 plus 30 is 42 € heb ik al gekregen van een investering van 40,33 € en ik heb nog 50,75 € te gaan. Dus dat ziet er mooi uit. Verder zie je dat hij iedere maand in feite keurig 45 € betaalt. Nou, dat is dus hartstikke mooi. Dit is een lening, die is al heel lang geleden is hij gestopt dat hij te laat was, dat is het veetje. En het ennetje betekent dat hij geliquideerd is. In die zin geliquideerd, het contract is ontbonden. En er is nu dus geen contract meer tussen hem en tussen mij. Maar er is nu een contract tussen de rechter en die persoon. En die rechter heeft hem opgedragen om onder andere mij te betalen. Dus vandaar dus dat het contract wat we oorspronkelijk hadden nu niet meer geldt, maar nu ligt er een rechterlijke uitspraak onder. En deze persoon is gewoon keurig aan het betalen. En officieel heb ik nu 14,4% aan rendement. Maar je zal zien, als dit allemaal keurig uitbetaald wordt, dat ik natuurlijk een gigantisch rendement heb van ja, waarschijnlijk meer dan 100%. Want ik heb nog 50,75 € te goed, terwijl er 27% rente moet worden betaald over het goed. En ik heb maar 40,33 € betaald. Ik heb eigenlijk mijn geld al lang terug en nu moet ik nog heel veel geld gaan krijgen. Nou, het kan dus ook meezitten met dit soort leningen. Maar ik koop dus in de tweedehandsmarkt, de secundaire markt, koop ik dus oude leningen op in de hoop dat die mensen alsnog gaan betalen. En in Litouwen is dat vaak het geval. Veel meer als dat het zou zijn in Nederland. In Nederland hebben wij schuldsanering en dan kan je 3 jaar lang op basisinkomen en dan is het gebeurd met die schuld. Dat is er niet in Litouwen. Daar moet je gewoon je schuld afbetalen. Mensen hebben daar veel minder schulden als dat wij hier in Nederland hebben. Dus ze hebben ook eigenlijk een beetje voorzichtigheid ten opzichte van die schulden. En ze willen gewoon die schulden ook afbetalen. Mede omdat in Litouwen je de beschikking over je rekeningen verliest op het moment dat je in die situatie komt. Dus als een deurwaarder aan de pas komt, dan heeft die gewoon de rekeningen van jou in zijn beheer. En als je dan iets wil kopen, dan kan dat maar niet zomaar, want dan moet je toestemming vragen aan die deurwaarder of dat kan. Stel je voor dat je televisie kapot is, je hebt wel bepaalde rechten op basisvoorzieningen, maar je kan maar niet zomaar even iets kopen. Als jij een nieuwe telefoon nodig hebt, dan is het niet zo dat je kan zeggen, oh doe mij de duurste Samsung maar. Nee, een telefoon kan je al krijgen voor misschien 100 €. Dan koop jij dus een telefoon van 100 €. En wil je daar een abonnement op afsluiten, dan is het niet een abonnement van 50 €, maar een abonnement, een minimumabonnement van 5 €. Je ziet maar hoe je het regelt. Maar je hebt die lening af te lossen. En vandaar dat mensen er graag van af willen van dat soort schulden. Vanwege het feit dat ze dan weer de beschikking over hun leven krijgen. Dit is nou een geval van een lening die heel erg leuk verloopt. Ik koop veel van die slechte leningen in. Het punt is namelijk, op de rente die je ontvangt moet je belasting betalen. Als ik zo'n lening inkoop en weer verkoop met winst, dan is die winst onbelast.
Dus dat zou ook nog een argument kunnen zijn om dit soort leningen met een enorme korting te kopen en te kijken of je met iets minder korting weer kan verkopen. Zeker op het moment dat mensen weer terug beginnen te betalen, zoals deze lening, ja, kan dat interessant zijn. Want dit is gewoon een heel erg leuke lening geworden al. En als ik deze nu voor €40 zou verkopen, of misschien voor €30 hè, met 25% korting, dan heb ik die €30 gewoon winst. Hoef ik niet te wachten tot ze het uiteindelijk uitkeren. Maar kan ik gewoon met dat geld alweer verder. Dan heb ik gewoon mijn winst binnen, belastingvrij. Dus in die zin kan dat interessant zijn. Ik wil eigenlijk gewoon dat die lening netjes doorloopt en dat ik het op rente pak. Dan pak ik liever gewoon die belasting erop. Dat is 15% verminderd met 5%, dus 10% belasting betaal ik erover. Dat doe ik dan liever dan dat ik mijn winst pak, maar eigenlijk minder heb dan als deze gewoon keurig ga betalen. Het is een mogelijkheid binnen Neo Finance. Ik raad niet aan dat te doen binnen 3 maanden nadat je bent gestart met Neo Finance, want je kan wel enorme fouten in de secundaire markt maken. Dus wees daar bedacht op. Ga dit niet doen als je nog weinig ervaring in het platform hebt. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je het interessant? Geef een duim. Heb je nog geen account bij Neo Finance? Neem dan een account via de website www.p2pfinance.nl. Als je dat doet, dan krijg je €20 startbonus op je rekening als je daadwerkelijk €50 hebt overgemaakt naar die rekening, of meer natuurlijk. En dan krijg je dus die €20 startbonus zomaar erbij gestort op je rekening. Dat is toch mooi meegenomen. Ik ben affiliate van Neo Finance. Ik krijg dan ook een vergoeding. Dus dan weet je dat in ieder geval ook. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!